Er moet een vakantie bij natuurlijk. Er moet een vakantie aangeknoopt worden. Nee, maar we hebben daar heerlijke wijn gedronken. Je hebt daar natuurlijk super wijn. Het is een prachtig mooi land. En het heeft ook wel hele nare dingen, moet ik eerlijk zeggen. Ja. Er is natuurlijk toch nog steeds een probleem met blank en zwart. Nog wel, het is wel stukken beter geworden. Maar een plaats als Johannesburg bijvoorbeeld, waar wij geweest zijn. Toen wij daar zeg maar 15 jaar geleden voor het eerst naartoe gingen. Toen was Johannesburg nog een leuke stad. En drie, vier jaar daarna kon je gewoon de stad bijna niet meer in. Dat was echt, iedereen heeft een pistool. Tijdens de optredens van BSN kreeg je dus een kaartje voor je jas bij de garderobe. En gaf je je pistool weg, kreeg je daar een ander kaartje voor. Niet. Iedereen had dat gewoon. Ja? Ja, en dan keken wij toch. Wij zijn dat niet gewend in Nederland. En dat was toch een heel rare situatie. En we werden ook klemgereden op de weg. Wij reden gewoon, we gingen naar de platen, of naar een televisieuitzending. En we werden gewoon aan twee kanten door een auto vastgereden. En de meisjes van de platenmaatschappij hadden gewoon een groot pistool uit hun zak. En ze waren weer weg. De meisjes van de platenmaatschappij? Die hadden gewoon pistolen in hun binnenzak. Ja, dat is een rare situatie. Ik zou me er niet op gemak voelen. Nee, in het begin moest ik daar even aan wennen. Hoe was dat voor jou, Annie? Nou, Annie was daar toen niet bij. Nee, dat was ik niet bij. Ja, nee, oké. Ja, ja, ja. Wat maf, joh. Annie is al bang bij Bart Smit in de winkel. Klapperspistool. Mijn zoontje heeft al zo'n speelgoedpistool met zo'n balletje erin. Dan gaat hij af en toe gaat hij op mijn rit. Gewoon. Weet je? Vind ik alleen. Mm-hmm. Zo beeldig. Het nieuwe album Together Again staat vol met juweeltjes. Ik heb nog niet alles gehoord, zeg ik heel eerlijk. Jan, ja. Ik zei van welke gaan we hier nadraaien? En toen riep je gelijk, c'est la vie. Waarom die? C'est la vie, omdat we doen natuurlijk nu promotie voor het album. We komen met de diverse regionale radiostations. En ik vraag ook meteen, wat vinden jullie ervan? Dat zijn toch mensen die altijd platen draaien en die kijk hebben op dat soort dingen? Jij hebt het nog niet gehoord. Nou, ik wil graag straks je mening. Dit is iets wat de meesten roepen en waar ook een heleboel fans van zeggen. Dit lijkt me wel een leuke opvolger van Take Me To Ibiza. Nou, we gaan aan de luisteren. Zometeen mijn ongezouten mening. Op Radio Noord voor de eerste keer van het nieuwe album van Jan en Annie Together Again. C'est la vie. Vanmiddag de gast Jan Keizer en Annie Schilder. Altijd feest, altijd gezellig. Het album is goud. 10 september is je uitgekomen. De eerste single Take Me To Ibiza gaat als een wilde. De tweede single staat op de plank om gelanceerd te worden in Nederland. Hij gaat uitkomen in Afrika, Zuid-Afrika, in Engeland. Ik zou bijna willen vragen, dat was het toch? Of komt er nog meer? Toch bleef zeg je wat, Annie? Zeg jij wat? Nee, ik zit ben steeds aan het woord. Ik wou jou een keer de kans geven. Ja, nee, maar ja, ik zit er gewoon een beetje te kijken naar. Ik weet trouwens helemaal niet meer wat je zei. Jullie album is goud geworden. Ja, nee. Ja. De single Take Me To Ibiza gaat als een speer. De tweede single staat op komst in Nederland. Ja. Engeland, Zuid-Afrika. Ja. Daar gaan ook platen worden uitgebracht. Ja. Is dit het of komt er nog meer? Nou, voorlopig houden we het even hierbij, denk ik. Kijk! Hoor je dit muziekje? Ja, dat is het volkslied. Ik ga gelijk in de houding. Ja. Nee, Jan, heb je nog meer dingen op stapel? Nou ja, wat we voorlopig op stapel hebben staan in onze agenda is dat we naar een Middellandse zeecruise gaan doen. Dat hebben we toch zwaar. En daarna gaan we nog een keer naar Turkije een week. Dus dat is, we hebben alleen maar eigenlijk hele leuke dingen te doen. Ja. Dat is natuurlijk fantastisch. En we zijn gewoon heel benieuwd hoe het verder met het album gaat. Hoe de mensen over de liedjes, wat ze van de liedjes vinden en zo. Ja, daar ben je natuurlijk als maker zeer in geïnteresseerd. En ik heb niet eens verteld nog dat het album in samenwerking is gegaan met Emiel Hartkamp. De bekende schrijver. Een bekende schrijver en bekende producer ook, samen met Norris Padidar. Dat is die man met die grote krullen, hè? Met die grote krullen, ja. En we hebben dat in Arnhem gedaan. De vorige albums heb ik dus allemaal op de fiets in Volendam kunnen doen. Dat was echt op 5 minuten afstand van mijn huis. En we reden nu elke keer naar Arnhem. Omdat het gras daar groener is? Of dat de mannen het daar gras is daar net zo groen als bij ons. Maar daar staat nu eenmaal de studio van Emiel. En daar zijn we dan steeds naartoe gereden. Met alle plezier trouwens. Want het is een zeer kundig man. Ja, absoluut. En de samenwerking is gewoon fantastisch verlopen. Heb jij nog wensen verder? Ik bedoel, het gaat nu echt voor de wind. Het gaat helemaal crescendo, Annie. Maar zijn er nog wensen dat je zegt van nou, we hebben nu goud, straks platina. En dan zou ik eigenlijk nog wel een keertje dat willen doen met mijn carrière.
Oeh, dat vind ik wel een moeilijke vraag, hoor. Ik ben altijd wel zo'n type die altijd wel... wat ik nu heb, ben ik wel erg blij mee, weet je. Wanneer is voor jou een optreden geslaagd? Een optreden is voor mij geslaagd als ik... echt, dat vind ik het mooiste van een optreden. Als ik dan zo in de zaal kijk of op het plein. Maakt even niet uit waar we dan staan. En je ziet die vrolijke gezichten van de mensen, weet je. Dat je die energie terugkrijgt. Dat vind ik zo mooi. Afgelopen weekend was dat heel sterk. Waar was dat? In Breda stonden wij een keer buiten. In Bodegraven. Op een plein. Heel veel mensen. Ja. En wij kwamen het podium op en dan iedereen begint te lachen en ik weet niet, zo leuk. Ja. En voor jou Jan, wat was voor jou nog de grootste kick aan het optreden? Nou, ik vind sowieso optreden erg leuk. Dat vind ik wel leuk. Maar ik vind het, dit vak heeft zoveel facetten wat je in niet één vak hebt. Als je timmerman bent, dan timmer je die kast in elkaar en dan is je klaar. Mm-hmm. Maar hier begin je echt te denken... Hoe zal ik het liedje maken? Hoe ga ik het doen? Hoe een tekst maak ik daar dan weer op? Dan neem je het op in de studio. Met welke instrumenten ga ik het opnemen? Dan ga je een clip opnemen. Dan ga je ook weer de kleding bij je aanpassen. En het heeft zoveel leuke kanten. Laat jij je kleden of is er iemand die dat uitzoekt? Nee, man, nee, man. Ik doe het zelf. En misschien is dat wel te zien ook. Nee, Annie Kopp, die was met kleding aan dat je zegt van... Luister, schat, met jou ga ik zo echt niet het podium op. Nou, hij heeft wel mooie kleren, hoor. Alleen Jan weet nog niet dat je zomerkleren, lentekleren, herfst- en winterkleren hebt. Even zelf nou. Dan haalt hij een beetje door elkaar. Annie, weet je, als je in een zomerprogramma staat... Dan wil ik ook meteen de kleuren erbij aanpassen, weet je wel? Ja, maar dat wil je, maar dat doe je juist niet. Annie, ik heb ook te maken met... En we krijgen echt ruzie op de radio, dat is toch niet te geloven. Het is vaak zo met jou, dan heb jij... Ik had de mooiste kleding helemaal toegepast naar de tijd van het jaar. En dan zegt ze, ja, wat trek je nu aan? Ik zeg, dit. Ja, maar dat past helemaal niet bij mij. Ik heb dit en dit. Ik zeg, ja, maar dan kan ik alleen nog maar dat en dat aantrekken. En dat is zomer. Dus sta ik er daar als een zomerkoninkje tussen. Het is dus nog zomer. Ja, nee, het is geen zomer meer, Annie. Ja. De bladeren vallen van de bomen. Nee, we zitten midden in de herfst, man. Nee. Laatste vraag. Als jullie naar de optreden gaan, neem je dan twee extra tassen mee met de kleding om elkaar, dat het een beetje matcht met elkaar? Of? Ja, wel. Nee, ja. Als ik bel meestal wel even naar Jan om te vragen wat hij aantrekt. Ja. Maar dan zeg ik altijd, dan krijg je meteen weer die wedervraag. Wat heb je dan wat jij bijvoorbeeld vanavond aan wil? En dan zegt ze de kleuren. Dan zeg ik, oké, dan weet ik genoeg. Ja. En dan pas ik mij onmiddellijk aan. Hij past zich wel aan. Ik pas me aan, dat klopt. Ja. Ik wil jullie ontzettend danken voor de kost. Ja. Ik vond het heel gezellig. Jan Keizer, Annie Schilder, het nieuwe album Together Again is uit. Is al goud en het gaat niet lang duren. Of hij wordt platina. We gaan nog één track draaien. Welke wordt het, Jan? Wel en waarom? Dat wordt The Champions of the World. We zijn helaas geen wereldkampioen geworden. Dat is bij iedereen bekend in Nederland. Eigenlijk hadden ze dat moeten doen. Want dit lied is echt, dat past er helemaal bij. Maar we wachten gewoon 4 jaar en dan komen we nu opnieuw uit met dit nummer. Maar het staat nu alvast op het album. Bij deze genoteerd. Dank voor jullie komst en succes. Okay. Dankjewel. Jan Keizer en Annie Schilder hebben het pand verlaten. Altijd gezellig als ze er zijn. En ze kunnen echt uren doorpraten. En wat een verhaal heeft Jan ook. Oh. Het wordt tijd dat nog eens een keer een mooi boek gaat uitkomen... met de spannende verhalen van Jan Keizer. Want die blijft me gaan. Die heeft zoveel meegemaakt. Zoveel avonturen, zoveel mooie verhalen. Heerlijk. U hoorde The Champions of the World... voor het nieuwe album van Jan en Annie. Together Again op Radio Noord.